guys, JD ik ken Jaros, de gamer. Ik zal welkom bij natuurlijk een nieuwe video hier op mijn kanaal. Nou, weer een dit video. Trouwens, ik heb een nieuwe. Hoe noemen we dat? Een fidget spinner. Nou, ik heb een nieuw gekregen, want ja, die andere, ik weet het niet. Ja, wacht hoor, heel eventjes. Jongens, ik kom zo terug hoor, want ja. Oh jongens, mijn zusje heeft, ik ben er weer, en mijn zusje heeft er ook een. Ga je die voor jou samen? Ze heeft zo'n glow in the dark. Dit voor mij. Dit knopje is een glow in the dark. Hij bezit de wissel van die glow in the dark. Ja, hij is wel mooi, alleen bij mij. Die was eigenlijk voor mij, maar hij gaat dragen. Jongens, ze is er. Kijk jongens. Die is van mij. Zij heeft dit. Wij hebben het verwisseld. Oh. Stop, nou ja. Zuskamer. Opzet. Nou. En ik kan niet knippen, dus niet dan. Nou. Ze heeft dus deze. Zie je? We hebben het omgekeerd. Ja, en ook met één. Ja, met die zoom. En ik heb... Ja. Nou, wat heb ik te vertellen hierover? Zij wou ook per se eentje hebben. Ik wou er ook een, dus heb ik er vandaag nu een. Ik ben er aan het winnen en ik ben ook blij ermee. En dit is van Glow in the Dark, dus licht of donker. Dus kan ik dit gewoon gebruiken als het donker is. En ik ga dit gebruiken voor als het donker is. En dat, als het donker is, dan doe ik geen lampje aan. Dan doe ik gewoon dit ervoor. Want dit is Glow in the Dark. En soms ben ik ook bang in het donker. Dus daarom ga ik dit doen. En ik vind het ook zo leuk dat het zo is. Oké, jongens. Oké, doei. Deze begrijp je niet. Want je praat dombotaal. Niet hoor. Ja. Niet? Nee, jongens. Jij We praat gaan zo. kijken hoe lang mijn fidget spinner volhoudt. Hoe lang? Ik hoop dat hij het even lang doet, want ja. Kijk, 3, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Oké, ik zie nu al dat hij niet zo heel lang gaat volhouden. En als dit was de video, like, abonneer. Willen jullie meer van deze video's hebben? Like en abonneer dan zie ik jullie weer ooit. Later. Doe je wel dat ze dislike doen? Oké. Zeg abonneer. Dus abonneer. En dan zie ik jullie weer ooit. Dan Later. zien jullie weer ooit. Wat doe je?